Het waaide ik weer een hele storm en dan liep het meer rest als simmer. Ik had gisteren al aankondigen een roeg waartype. En het roege waard, dat horen we joen vannacht en morgen ik nog even. Maar takkemieke en we staren gewoon wat meer de goede kant op. Dan wordt het weer even wat stabieler, komt een hege drukgebied kant op. Nou ja, joen en vannacht. We hebben bewolking, we hebben een paar opklarings. We hebben misschien nog wel eens even een bui of een buiken. En de temperatuur tolen we op 13 graden. En de wind die komt uit het zuidwesten, maar krachtig rond het. Morgen een dag met meest bewolkt waar. Is rein, lichte rein. Ik wil weer een paar droge perioden die er tussen terugkomen. En hoe daar een temperatuur om bij de 16 of 17 graden heen. Een koel waartype. De wind nog altijd een krachtig rond het uit het zuidwesten waait. En dus blijft die waarschuwing staan van die huddewind voor de watersporters. Het fruitsjoch. Manje, een dag met zo'n 16 graden. Nog wat kouder, zeg maar. En betiden dus wat rein of licht rein, maar ik werd flinke droge perioden. Dan zetten we terug naar het waarbeeld op Tiesje. De zinnen erbij, temperatuur 17 graden. Het weet ik al niet wat rustiger, maar de wind uit het westen, meest noordwesten waait, is toch wel het koele pad. En dan terug naar de Waasje, ik zijn zonnetje, misschien 18 graden, de zinnen erbij en droeg waar. Nou ja, we met de man weer even in het baarsje.